doen. En je bent 2 maanden links voor het laatst knipt, dus de lockdown kapsel, de maal wat een wang. Nou, maar hoe weer de laatste 2 maanden voor jou? Rustig. Als kapster zijnde wil je heel graag bewegen en wil je heel graag met de klant in contact wezen. En dat lukte gewoon net. En dat miste ik heel erg. Onwerkelijk dat je net werken mag je. Ben je er een beetje somber, depressief van? Of? Nou, dat net. Maar ik wil dat ik echt tawie om het werkje, om het normale leven, het normale ritme. Ja, dat is echt wel wat ik heel erg mist heb. Ja, je bent al lang kapster? Ik ben nou bij de opleiding bij Tretjen hier zit ik in het kappersvak. Ja, en wat is er mooi aan dit vak? Dat je elke keer weer iemand mooi kan meidje. En dat je elke keer nadat je iemand het hier dient, het eindresultaat altijd weer oors is. En dat vind ik heel erg leuk in het kappersvak. En de meesten zijn altijd blij en vrolijk als ze bij mij bij komen. Ja. En de klant, die had je vanzelf 3 maanden het West. Nee. Had je wel contact meer? Ja. Ja. Ik heb zeker contact met de klanten al hier. En prutte lieve berichtjes. Dus, die gaan nou ook al weer een afspraak maken voor de komende weken. Dus ik heb iedereen gelukkig wel zin. Ja, zit je vol? Ik zit er behoorlijk vol de komende weken, ja. Er worden weinig steund rond de maand. Dus ik hoor het uitzitten, maar het die wel even pittig. Ja. Maar net genoeg of hoe moeten we dat zien? Ik kreeg wel steun van de TOZO. Dus daar kon ik wel rekening mee van betalen. Maar dat is toch altijd minder dan dat je zelf verdienen. En, dus ja, je maakt wel echt een grote dingen denken. Heb je geen angst dat het daar zo wet tegenkomt? Ja, aan de ene kant wel, maar aan de andere kant wil ik eigenlijk net om denken. Ik wil me nou lekker focussen op het positieve dat we weer hier maaien. En hoop ik dat ik eerst iedereen weer een mooi meidje ken. Ja, je bent er net bang voor. In die zin van, dan zit ik weer dus. Wel een beetje, maar dat is ik wil gewoon echt lekker aan het werk nou en hopelijk gaat dat net gebeuren. Nee. Wel, dat was het hier van mij. Nou, dat is een behoorlijk plusje. Ja, die trouwens, ja.